rechtstreeks van de Venobar. Rieden wie naar Eelde en nog even in het vliegtuig sliepen. Waar dat wie de binnen en dan maar snel naar het hotel. En het feest dat kan beginnen. Vakantie in Egypte. All inclusive. Olé! Die piramide, dat is jouw oren rieden. Wie zit lever op het strand, dat is Cerveza Taliban. Met een dikke reden, nekken, lekker onbeperkt fretten. En de hele tijd genieten van goedkope sigaretten. Vakantie in Egypte. All inclusive. Olé! Alweer ruzie om een straat. Een dikke domme Duitser kreeg nog klappen van uw huizen. Die wie al als een aapjans om een oer zien. En kreeg ik nog slanderij met het animatieteam. Hij moet hem zelf maar rijden, want wie kan hij de merken? Adidas voor mij en Nike's voor uw kerken. En allebei een Solex klokje zal u net meer staan. Ik heb de